Hallo! In deze video laten we je zien hoe je SPSS 29 installeert op een Mac. Je hebt SPSS besteld op onze website. Je download vind je in je accountoverzicht bij bestellingen. Hier vind je ook je licentiecode. Klik op het installatiebestand. De installatie zal nu starten. Je krijgt eerst een melding dat de nieuwe installatie alle eerdere versies van SPSS zal overschrijven. Klik op Ga door. Lees de informatie in het volgende scherm en klik op Ga door. Lees de licentieovereenkomst en klik op Ga door. Ga akkoord met de licentieovereenkomst door op Akkoord te klikken. Klik op Installeer. Vul daarna het wachtwoord in van je Mac en klik opnieuw op Installeer. De installatie zal nu starten. De map met de geïnstalleerde programma's zal na de installatie meteen openen. Klik op SPSS Statistics. SPSS zal nu openen. Klik op Launch License Wizard. Kies voor Authorized User License en klik op Next. Vul bij Enter Code de licentiecode in die je bij bestelling hebt ontvangen en klik op Add. De code zal nu in het veld eronder verschijnen. Klik dan op Next. Je krijgt nu een melding dat je code succesvol is geactiveerd. Klik op Next. In het volgende scherm zie je tot wanneer je licentie geldig is. Klik op Finish. SPSS zal je nu vragen om opnieuw op te starten. Klik op Restart. SPSS is nu geïnstalleerd. Je kunt aan de slag!